even open. In het kroegje aan de markt wil ik overlijden. Met een duvel van het schap, voordat ik ga scheiden. Engelenkoren zullen mij met gezang verblijden. Heer, wil deze dronken lap tot uw schapen leiden. Zo mooi kan poëzie zijn. De terechte eerste plaats in de Willem Wilming dichtwedstrijd 2016 is voor In een jurk van zand van Roos van Zen uit Haarlem. Er is wind. En er zijn paden die naar mos en lijken ruiken. De regen, las ik ergens, zit vol lood. De randen van het land staan onder water en het broeit. Er jagen hongerige reigers en een roek, markeren bossen, helmgras, sloot. Hier groeien stippelmot en keep. Hier klopt een spechte smitse. Ik strooi met stiltes langs het vraatspoor van een zwijn. Er loopt een stel voorbij in omgewaaide jassen. Ik kan niet anders dan alleen gezandstraald zijn. Het miezert. De duinen buigen zich voorover. Wat moeten we toch met al die vogels, vraagt er een. De lucht lijkt zich van wellust te ontbinden. Er scheren ruimvallende gedachten om me heen. De huizen wat laag en wat dicht bij elkaar. De gevels goed moedig, de kleuren wat zwaar. En 's middags na vieren werd de straat het domein. Waar de kinderen speelden, de wereld was klein. Net of alles gewoon zo bedoeld was, die wereld in stemmig zwart-wit afgebeeld.